Nabitin ba kayo sa vlog natin kahapon? Sorry naman. Hello ulit guys. Meron tayong ganap for today. Manonood tayo ng hot air balloon. Wait, sarado lang natin ang bag natin. At umalis na sila mama. Nakababa na sila ng sasakyan. Ang bilis, nandun na nga sila. Kinuha muna ni Daddy ang ating stroller. Ang pangmalakas ang stroller. Para hindi tayo mahirapan kay Kenneth just in case gusto niyang matulog mamaya. Kasi ano to no? 7 o'clock yung mismong pagtaas ng mga hot air balloon. Hindi ko lang alam kung itataas ba talaga nila kasi medyo makulimlim ang weather. Uy, single. Nandun na sila mama. Naglakad na, nauna na sila. Ken? Diyos Mariose. Zoe? No. Ikaw na lang, Deb, dito. Ayaw ng mga bata eh. You're puwet. My puwet. Ken, come? Maki na yung yes mo po. Ma, ikaw ante yung... Ay, suot na pala ni ante. Hindi, baka na yung yes mo. Lagyan natin dito. Para makahabol tayo ng hot air balloon. Akin na, ma. Yes. Ken, here's it, ah. No. Malayo-layo tong lakaran ba natin. Pero ang ganda ng daan. Nakita mo ba, Dad? Yeah. Ang ganda, di ba? Oh? Yeah. Ma, naririnig ko na yung perya. Ja, mag ik 2 graag? Ik heb 2 kinderen. Ja, hoor. Oh, dankjewel. Alsjeblieft. Dank je. Hi! Kijk! Kijk! Oh, wat? Di mapakali. Si Stitch! Oh yeah! Wow! Wow! Wow naman! Daddy! This for you. Check mo lang pag nakita mo. May recitation mamaya. For mommy. Oh yeah, for you. Oh, there. Oh, he's for you. We gaan deze zoeken, okay? Jawel. Ha? Wil jij dat, Zoe? Bluey, ayun oh. Ay, here, oh. Ay, si Bluey. Pakita mo si Bluey, Dad. Bluey, Daddy. Papasok ka dyan, kasya ka dyan. Yes. Later. No, I'm not gonna ride. Later. You wanna go there? Later na, later. Oy. Tita Deb. From Beauty at the Beach. Okay, that's the little teacup. Hi. Bye. Duy-duy. Whee! Hilo na yan. Ken! Joey! Ken! Hi! Si Debbie, guys! Nahilo ka? Guys! Sige, si Mami naman. Ayaw mo na sumakay. Bakit naman? Nahilo na si Debbie. Yung mga bata, walang kahiluhan ito eh. Zoe, rest ka muna. Nakarest muna. Oh, hold hands with Ate Debbie na. Dito naman daw tayo, guys. Dito naman daw sila sasakay. Nahilo muna si Ate Debbie. Ano pa ba? Sama met jou dat
balloon. Wait, what? Met Oma, May? Nee, Yeah. nee. Met Oma? Where? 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 Maidan. Where is there? In the elephant? Oh my God, okay, Okay, success ma. Ikaw naman mahilo. oh. And Zoe? Met Ate Debbie? Walang magsusuka. So, saan kayo ma? Doon oh. Opo. After na lang ni Zoe ma, doon silang dalawa. Asan sila? Sakay daw ang Zoe. Hala, umuulan na. Matutuloy kaya ang mga ano. Umuulan na. Sakay na sila. Hi! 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 Yeah! What's up? Ben je klaar voor? Okay. Wow! Schattig. Ken! Hi! Hi! Ang supportive Oma. Nasa gilid lang. Dito naman tayo guys, magkuha-kuha ng bola, no? Sige na, paggalawin mo siya. So, yes. Hutso. Hutso, galing. Hawak ko siya. Baka mahulog. Yeah, show. Show. Tuma. Oh. Yo. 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 Hindi kami makakuha ni Kenneth. Yeah, Fear. Ate Debbie Macog, Zoe. Nak, wala tayong makuha. That's the H. Says 2, 4, 5. Says. Zeven. Yeah! Goed zo. Eentje. Nou, die zijn klaar. Dankjewel. Ik wil allebei een cadeautje uitzoeken. Oh ja? Ja. Mag niet uit welke? Nee, maakt niet uit. Okay. Napagod na yung dalawa. Kakalaro doon. Bili daw silang ice cream dyan. Oh. Bilan sila ng ice cream ni Oma. Vanilla lang ma. O strawberry kung gusto niya. Welke wil je, Ken? Welke smaak? Aardbeien? Pareho mo naman. Tsokolada na lang. Bakit wala pa silang inaano? Wala pa yung mga hot air balloon dito. Oh, dapat nandyan na yan sila eh. Kasi oras na, magsi-7 na. Paano yan? Baka ano lang sila foldable. No? Gaganon lang nila. O, tas tatayo na. Daddy, kijk. Wow! Look at that! Ay, what mo siya ka na, Oma? Ano sabihin kay Oma? Salamat po, Oma. Ikaw, Debs, gusto mo ice cream? Ah. Pangalawang ice cream mo na yan, ha? Zoe? Ik ga naar Daddy. Ano po? Ik ga naar Daddy. Sige po. Okay, sige po. Guys, it's raining. Umulan guys, hindi sure kung tuloy yung hot air balloon. Naghihintay pa kami. Nakasakay naman na sila ng mga rides, no? Pero mukhang naman positive kasi nagpe-prepare na sila dito. Ayan oh. Medyo ng konti, ulan-ulan konti, pero prepare sila dyan.
Nandyan na yung mga hot air balloon din. At yung doon pa, oh. So, sabi naman kanina, allowed daw. Wait pa tayo ng mga ilang minutes para sa ating hot air balloon vlog for today. Start na, guys! Fantastische, mooie avond met Ang unang mega hot air balloon. passagiers die zijn inmiddels opgehaald. Dali, ayusin ko kayo. Door de Yes. vervolgens worden ze naar de man. Yes. Ze uiteraard goed door de piloot. Are you excited? Are you excited? Opa! Kinain. Als we op Ang Kenneth nandun kasama ang Oma. landen en als een echte Look, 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 look. piloot ervoor dat hij Yes. gaat stellen. De luchtballon mee. Nou, één ding is zeker, dames en Ah, kijk, what is that, Ken? van hoogtevrees. Dan kun je Ken, what is that? in zo'n mandje gaan stappen. Luchtballon. Rustig in zo'n mandje gaan stappen. En waarom heb je dan geen last meer van hoogtevrees? Als je Binigyan nila kami ng ganito. Ala, nabasa na kasi umulan kanina. Ayan o, tas hanapin mo na saan dyan yung mga hot air balloon na yan. Pag nakita mo, i-check mo lang. Daddy, Easy Toys. Alam mo yung brand na yan, Dad? Ano masasabi mo? luchtballonmandje Dad, ano masasabi mo sa Easy Toys? Ano yun? Hij stond onder andere met andere collega's van de vriendengroep De Vlekken. No comment. Aan de wieg van de ballonfeest. En hij Meron palang ano ang Easy Toys, oh. vond dat verwonderd. Meron siyang hot air balloon. Search nyo na lang Easy Toys. Ay, wala daw masyadong mga ano ngayon, yung special shapes. Kasi daw ano, kasi nga ano yung weather. Hindi masyadong maganda kanina. Pero ito na yung ano, start. Hij, die Herman Kleinsmit, ooit gevraagd Klappen. van Monnik. Kenneth. Die weet het allemaal nog. Kenneth. Twijfelt heel veel mensen. Hi. Dat was natuurlijk ook een Ken? fantastische hete luchtballon. En Ken? wat te denken van de kikker en wat te denken van die grote taart die we afgelopen dagen hier ook hebben zien staan. Hallo. Van Herman Kleinsmit. De man dus die Jij ook. de brander die wordt aangezet en 15 seconden nadat zeg maar, zo'n brander aangezet is, dan heeft dat effect voor wat betreft de warmte in de hete luchtballon. En dat zien we op dit moment er nou gaan gebeuren bij de hete luchtballon van Adrosa, die langzaam maar zeker de lucht ingaat. Dat wil zeggen, de ballon gaat wat in de lucht en het mandje blijft natuurlijk nog even staan. Want we moeten nog even wachten tot daar straks de passagiers in aan boord gekomen zijn. En dan gaan we straks het ovationele applaus geven aan de eerste ballonvader. En dat is natuurlijk niemand minder dan Adrosa hemzelf. Hij zal hier straks op gaan stijgen. En Adrosa al sinds jaar en dag onze grote gast. Yeah. Hala, nahuhulog. In de tussentijd, Rosa staat op het punt om op te gaan stijgen. Samen met zijn echtgenote Marian gaat hij opstijgen vanaf de grond. En dan weten we dat het daadwerkelijk zover is dat we los gaan komen van de grond. Gisteravond hadden we verlagenheid van de wind. Toen was het natuurlijk best wel wat spannend. Toen gingen de luchtballon vervaling heen en weer. Ken? Maar vanavond staan ze mooi rustig. Staan ze samen met zijn echtgenote opgestegen vanaf dit terrein. En als we het dan hebben over deze Adrosa, vinden we hem helemaal geweldig. Vinden we het prachtig dat hij hier zomaar is opgestegen. En afkomstig dus uit Raamsdonk in het jaar 1988 alweer zijn we vet gehaald. Kijk, hem eens mooi rechtstandig opstijgen. Die eigenlijk de volgende was van deze hele die we hier op zien stijgen. De file had met de welbekende kasteeltjes aan de buitenzijde. De Max heette luchtballon, de Panasonic heette luchtballon en wat allemaal nog meer. En als we dan kijken Daar is de naar Jumbo. de PHLKS. KS nu voor. Nou, de PHLKS, de Lily, de namen van Lily, Zoe. Kai en Seb, de kleinkinderen van Marjan en van Adrosa. Hoe mooi is het dan dat je hier vanavond in het mooie Friesland op bent mogen stijgen met die prachtige mooie hete luchtballon. Die geboren gebeurde hete luchtballon eigenlijk zijn 25 tot 28ste vaart nog maar maken. Want die is eigenlijk spikspik. Het is al kunnen hier het is natuurlijk fantastisch als de ventilator
Wala guys. Dan, op dit moment zullen we gaan kijken en weten de passagiers ook dat het daadwerkelijk gaat. Ano na yan, pang Jumbo, Ken, Jumbo. Mooiste gemeente van Ano pa? Friesland, want de Friese man Yeah. van alles, de Friese Ano pa nandyan? die heeft de water, Ano pa nakita mo? Yung Jumbo. de bossen, die heeft alles wat de provincie en wat de gemeente behoort. Ken, Jumbo. Jumbo daar. Friese markt. We kijken naar de volgende. Magtingin talaga siya ba? I-check muna niya. We zien natuurlijk ook nog wat Roosaan die al een lijntje vertrokken is. En zo dadelijk. Yung unang-una, nandun na. Vanavond hebben we ook weer verschillende groottes van manden. We hebben manden waar een passagier of 6 in kan. Ang daldal eh. We hebben ook zelfs niet alleen manden, maar we hebben Ano pa? Namblema ng dalaga. Oh. Opo, nakita mo na to? Ito, tsaka to. Okay. de luchtreiziger. Een hele mooie interluchtbron en Erik Jan over de Zambie. In het jaar 2022 is hij bekend gehad. Meer dan 2500 vaartuigen heeft hij op zijn naam staan. Wow! Polen, Zwitserland, Oostenrijk en vanavond de Slowaken. Dat zijn de interluchtbron van de luchtreiziger. Schitterend. Die is natuurlijk al mega hoog, maar kijk eens naar die hete luchtballon van Vito-olie. Die ballon is maar liefst 30 meter hoog. 30 meter hoog, een mega hoogte voor wat betreft die luchtballon. En die zal hier vanavond ook maar op moeten stijgen vanaf de grond. En dat gaat ongetwijfeld ook weer een prachtig schouwspel worden. De volgende luchtballon waarvan de piloot bijna de handbaan quick release heeft. De quick En release. boys! Dat is de laatste bevestiging van het touw aan de auto. En wanneer die quick release losgegooid gaat worden door de piloot, dan op dit moment is die luchtballon van de gaat hij ook losgegooid van de dus de laatste bevestiging van de auto die op dit moment de hand is van de luchtballon van Jumbo Zijlstra. Die luchtballon die is namelijk zo Yes, Dad. Napan. ballonvaders die op enig moment achter elkaar Jumbo! Toen konden ze nog maar Jumbo! gaan landen op de binnenberm van de A28. Vandaar is het gebeurd tussen Zwolle en Harderwijk. Ang daming nakasakay guys, oh. Die fantastisch vindt. Oh! Alweer meer dan 400 Ken! keren heeft hij op zijn naam staan. Jumbo! Varen, onder andere in Portugal, Roemenië, Chili. Hij is Science and Aerospace Engineering. De volgende luchtreiziger met de enthousiaste passagiers aan boord, waar we met z'n allen ook van genieten, is niemand minder dan Peter Kelder. En Peter Kelder, ach ja, die speelt wat met zijn branders, vind je natuurlijk ook weer geweldig. En vanavond dus met de Porsche. Wat hebben we dan? Hello guys daw. Madami pala, oh. Het zogenaamde versterkte gripstoplijn. Pasensya na guys, ang likot ng kamay ko. Wat betekent dat zo'n luchtballon in principe Hala, kalikot. Hala. Hi. natuurlijk alles Hi. Hi. van de luchtballon Wow, kijk naar Zoe. touwen aan de binnenkant. Die touwen zorgen ervoor dat die vlak blijft en wanneer er dan een scheurtje in de ballon zit, wanneer de tred zou gaan komen, dan scheurt hij dan door.
kijken naar de volgende. Ja, dat lijkt erop dat het straks de eerste hete luchtballon gaat worden. Op de bron van Services voor ICT. Dat zijn natuurlijk twee mooie grote ballonnen. Kijk eens eens naar de mooiste smalle luchtballon. En natuurlijk de ballon van de luchtreiziger. Maar lekker dit naar elkaar toe. Als is een zicht getrokken, want ze hebben allemaal dezelfde wind. Dat is natuurlijk een mooi schouwspel. Die ballonnen hier allebei. Daming nakasakay na. Je hoort de conversaties. Yan yung vlog ng Friesland, guys. Yung Als je dan probinsya als namin passagier dat mee dito. mag maken. Het is een belevenis zoals hier. Kaya dami nang Dat zullen nakaano. passagiers, wanneer ze vanavond Wauw. laat. Oh ja, John Schoner blaast op zijn fluitje. En als John Schoner op zijn fluitje blaast, dan mag hij bijna op gaan stijgen. Dat is een teken dat hij bijna op gaat stijgen, maar hij moet nog even wachten. Dat is de luchtballon die zo graag wil opstijgen. En als hij dan blaast op zijn fluitje, dan weten we wat we straks moeten gaan doen. Want als hij hierop gaat stijgen, Hintayin ko pa. fluitje, de teken en de rustmakers op ICT tegen deze luchtballon van rustmakers ICT. Nou, rustig, het zal nog lang niet Hindi yata kaya, kadami nila. Nahirapan kadami nila. Ayan na. zojuist opgestegen met niemand minder dan Erik Mat. Erik Mat, afkomstig hier uit de Hij is vertegenwoordiger van de leiding van de studio afgekomen. Bye bye. Bye bye. Zwaaien, bye bye. Dan spreken we over 2012. Hij zijn bedrijf heeft gehaald. En denk je toch, ik vind het geweldig om misschien vanavond wel naar Limburg zijn hoogmaas te gaan halen. Meer dan 1000 varen heeft hij in onze aanstaan en varen in Spanje, Oostenrijk, Italië, Lapland. Fantastisch. De Friesland Postbelang, luchtballon, is echt een jaar lang in de zak gezeten. Want vorig jaar zou die eigenlijk niet op gaan worden. Zou die voor de eerste gaan stijgen. Maar ja, we weten allemaal wat er toen gebeurde tijdens de en vanwege de politie van de landerijen hier in de omgeving. Pauwi na tayo, guys. Dito sa parking meron pa mga hot air balloon. Maaga pa pala. Kaya pala 8 o'clock pa lang talaga. 8:30 pala, 8:30. Baga tayong dumating dati. Ano ba yan? 5 something eh. Tulala. Huli ka. That's it for today's video, guys. Meron pa ba, Dad? Ayun, meron pa. Meron pang isa, last na yan. Pero gora na tayo, no? Kasi maaga pa tayo alis bukas. Para makapag-rest na rin. Alam nyo, matagal pa yung hinintay namin. Meron na lang isa. Ayun, oh. Saan? Yeah. Paano pa kasing biyahe namin, oh? 1 oras. Kaya uwi na tayo nang makarest tayo. Thank you for watching, guys. Bye. See you next time. Bye, Daddy. Bye-bye. Bye, Ken. Bye, Ken.